Departamento de Oncologia de Dr. Horacio Odubert Hospital semana passada organizou o primeiro congresso multidisciplinário de Oncologia e Hematologia na Aruba. A conta com a participação de profissionais ou professores e outros expertos para conhecer o terreno de investigação e tratamento de câncer e enfermidade de sangue. Holanda reconoce el Congreso como un encuentro de importancia y hobby valor y otorga es una que atende un nivel alto de punto de acreditación. Para primera vez que organizar un simposio in Aruba y den Genter Caribe. Ja, het belang van het congres is groot, vooral om Aruba op de kaart te zetten. En ook om de perceptie van de mensen, het idee van de mensen op Aruba over de gezondheidszorg, om dat te verbeteren. Want dat is naar mijn idee onterecht onvoldoende. We hebben hier 150 deelnemers aan de congressie. Veelal artsen, maar ook analisten en mensen van de radiotherapie. Ook participanten uit Colombia, Santo Domingo, Verenigde Staten en Suriname. We hebben, ik geloof, 30 sprekers van over de hele wereld. We hebben 4 sprekers uit de Verenigde Staten, waarvan 2 uit het MD Anderson. Dat is het grote kankerinstituut van Amerika. Daar zijn we geweldig trots op. El Congreso de demostrar que o Hospital de Aruba está participando en el desarrollo grande y siempre te busca mejor posibilidad para ayudar a sus pacientes. Voor het ziekenhuis is het heel goed om te zien dat we gewoon meedoen aan de grote ontwikkelingen. Dat we meedoen en dat we altijd op zoek zijn naar de beste mogelijkheden om onze patiënten te helpen. Het is ook een multidisciplinair congres en dat laat zien dat samenwerking heel erg belangrijk is. Juist op dit eiland waar we beperkte mogelijkheden hebben, is die samenwerking essentieel. Ja, en daarmee helpen we uiteindelijk onze patiënten op de best mogelijke manier. Nieuwe ideeën, weer een frisse start en het gevoel dat we gewoon een echt ziekenhuis zijn en niet een ziekenhuis dat ver weg ligt op een klein eiland zonder mogelijkheden. We kunnen veel, we doen veel en we mogen trots zijn op wat we hier bereiken. Dat laat dit congres zien. Para meio de intercambio da maneira de Congreso, o Hospital de los Pacientes na mejor forma com ideia novo e comienzo novo. Durante el Congreso, a reflejar que o Hospital de Aruba es un hospital de verdad y no un hospital de monstro chiquito y sin posibilidad. Het belang van de patiënt is, denk ik, vooral dat mensen vertrouwen in de zorg hier. En niet voor een second opinion naar Venezuela gaan of Santo Domingo. Ik heb er nog niets goeds van gezien. De mensen komen onbehandelbaar terug. Er wordt daar alleen maar geld verdiend. En mensen kunnen dus veel beter vertrouwen op de zorg hier. We zullen echt zorgen dat als er ergens iets in de wereld is wat ze kan helpen, dat we daar ook voor zorgen. En we kunnen een heleboel hier op Aruba. El Congreso conta con 150 participantes, incluyendo doctores y analistas, como también especialistas en radioterapia y bestraling voor de Aruba, Colombia, República Dominicana, Merca, Suriname, Holanda y otros islas del Caribe holandés. Ayer nos atende ópicos de cáncer de colon, de cáncer de pecho, nos atende todo el costo ng novo kuta riba mercado oriki kung sa trang de radioterapia, de remédio ng riba cirurgia também, que é interessante. Aí nós começamos com prostate, com nier, nós acabamos tendo uma leitura muito importante de professor Jonas na MD Anderson Clinic na Houston, Texas, que deu overview tremendo riba renal cell carcinoma, que é kanker de riong. Toevallig is aqui também o Rubo Occult lecture, Rubo Occult é astronauta com a Binga Aruba, com Mike Eyman para a Aruba Verde, basically. E ela faleceu door die câncer aqui aí passar. Eu sei que não turta amigo não DJ com o casar também a bem awe para leitura awe e ela deu-nos overview tremendo de que o te costa novo está saliendo e tem é hobby exciting pois é hobby costa mercado o equipo nos pode deixar aqui. A conta com 30 oradores, incluyendo 4 voor de merca, cual 2 de centro de tratamento de cáncer prestigioso MD Anderson. El congreso consiste de 2 dias para profissional não médico e 1 dia para público. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5.